It's Onktime. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week. Heeft u alles gehoord van het sprookje Het meisje met de gouden handen? Geschreven door Jan Huiskes en Huub Graus. Wij gaan er alles over horen van Marianne en Marijke die hier aan tafel aanschuiven. Zo is het. En het is een hele leuke theaterproductie die op stapel staat. En vervolgens gaan we het over een ander onderwerp hebben. We blijven in de culturele sfeer. Een kinderboek, oorspronkelijk geschreven in het Engels en nu ook vertaald in het Limburgs. Het resultaat is een tweetalig werkje. En de schrijfster is hier Katie O'Kelly om erover te schrijven samen. Cathy, het lukt mij niet met die namen vandaag. Cathy O'Kelly. En natuurlijk degene die het vertaald heeft in het Limburgs. Maar we gaan het eerst hebben over de theaterwandeling. Welkom dames. Dankjewel. Ja. Het meisje met de gouden handen. Waar gaat het sprookje over? Het sprookje gaat over het beeld wat staat in het stadspark. Dat is een bronzen beeld. En die heeft nog broertjes en zusjes. En als het donker wordt, dan komen zij tot leven als de zon ondergaat. Okay. En het gaat eigenlijk erover dat zij gepakt worden door de Orvesmoeder. Dat is een heks. En gedropt wordt onder de fontein komen de zusjes en de broertjes terecht. En 2 beelden komen op het Munsterplein terecht. Die wat op die bankjes zitten. Dat zijn de vader en de oom. En met behulp van de figuren uit de Schinderhannes, wel bekende opera Buff in Roermond, gaan zij proberen om hen uit handen van de kobold, die ook meedoet, en de Orvesmoeder te krijgen. Oh, prachtig. Ja. En het wordt opgevoerd door? Door spelers, onder andere van speelgroep Gelre. En we hebben uiteraard ook een meisje met de gouden handen. En we hebben een jongetje wat schrikt van het meisje wat aan de fontein zit. En samen lopen zij door de stad. En dit keer onder begeleiding van live muziek. Eerder was dat mechanische muziek. En ik heb het boekje herschreven naar een toneeluitvoering. En de regie heb ik ook al een paar keer gedaan. Dus, ja. Super dan om mee te mogen maken. Ja. Ja. Ze komen inderdaad, heel veel draadjes worden samengebonden eigenlijk. Dingen komen tot leven. Legendes, verhalen, mythen. Wat is voor jou nou het bijzondere hieraan? Jij doet de regie hiervan. Wat spreekt jou hier aan dat je steeds te willen doen? Nou, eigenlijk is het zo dat ik leuk vind dat er de aandacht wordt gelegd op de beelden van de Schinderhannes die overal in de stad verspreid staan. Pierre Kuipers, ik zie hem hier achter jou, die komt er ook in voor. Johanse staat een beeld van in het stadspark. En eigenlijk is het leuk om ook onder de jeugd onder de aandacht te brengen wat er eigenlijk in de stad op een leuke manier, wat er dan ook nog te zien is. Ja. En het is een heel leuk sprookje. Ja. Het biedt allemaal aanknopingspunten voor verhalen, ook de link te leggen met vroeger en nu. Ja. Het is al eerder opgevoerd, deze theaterwandeling. Wanneer was dat en hoe is dat gegaan? Dus volgens mij we hebben het volgens mij al vier keer gedaan. Ook met spelers van Gelre. Elke keer is er een wisseling, vindt er dan plaats. En de aanleiding was het boekje dat bij iemand onder de aandacht werd gebracht. En toen kwamen ze bij mij uit van, goh, wil je daar iets leuks van maken, een wandeling. Ja. En het VVV, Bert Hergot van het VVV-kantoor heeft me toen benaderd om dat samen met hen in het garen te hangen. Dus VVV-gidsen leiden dan de mensen ook allemaal langs de beelden. En op 3 punten wordt dan muziek gespeeld en wordt ook iets uitgebeeld. Dat is in het Stadspark, dat is bij de Rattentoren en we eindigen op het Munsterplein, waar de kobold en de Orvesmoeder zich onder de kiosk hebben verstopt. Ja. Wat is een Orvesmoeder? Een Orvesmoeder is een heks. Kijk, ja. Voor degene die dat niet weet. Ja, die dat niet weten. Er zitten heel veel kleurrijke types in dit verhaal. Allemaal mooie mooie magische verhalen eigenlijk. Hoe stel je dat voor? Is het dan een groep mensen die door de stad trekt? Een andere aanvoering van die stadsgidsen? Of? Ja, ze komen dus bij elkaar op de markt. Van daaruit gaan ze naar het stadspark. En daar wordt bij de fontein dan het eerste gedeelte opgevoerd naast het meisje, wat daar dus eigenlijk ook zit. En aan de hand daarvan gaan ze verder. En de stadsgidsen vertellen tussendoor bij de beelden wat er mee is met die beelden, wat ze uitbeelden en waar ze vandaan komen. Ja, prachtig. En het is een speciale editie, want
Viva Symphonia doet mee. Vertel, wat is Viva Symphonia? Viva Symphonia is het jeugdstrijkorkest van de Symfonie. De Symfonie is het symfonieorkest van Roermond. Ja. En vorig jaar januari hebben we de stoute schoenen aangetrokken en hebben we een jeugdorkest opgericht. En ja goed, die hebben inderdaad een aantal optredens gehad en we wilden eigenlijk graag een jeugdvoorstelling door de jeugd. En toen kwamen we bij dat sprookje uit en via zitten we hier nu naast elkaar, ja. Ja, mooi. Ja. Hoeveel mensen doen er mee in het Het jeugdsymfonie? jeugdorkest, er zitten een stuk of 8 kinderen en die worden wel ondersteund door een aantal volwassenen nog uit het grote Ja, maar het orkest. klinkt heel jeugdorkest. Ik denk gelijk Nee, 60 man. Nee, we zijn zo blij dat we die 8 kinderen bij elkaar hebben. Dat, Ja, want het is een strijkorkest. Ja, dat is niet strijkers is heel meteen, moeilijk dat is niet in meteen het Limburg. eerste instrument waar je aan denkt. Nee, klopt. Hè, ze worden vaak meegenomen door de papa doet op een trompet spelen of Ja. mama doet klarinet spelen of zo. Maar dit is niet snel waar men voor kiest. Dat klopt. En op scholen is heel veel aandacht voor de blaasmuziek. Ja, En juist. vooral omdat harmonieën en fanfares, dat die op die scholen initiatieven nemen. Maar ja, ons orkest is niet gebonden aan een bepaalde wijk. En daardoor, ja, waar begin je? En dan Ja. moet ik zeggen dat we heel veel profijt hebben van Heritage Sinfonietta. Hè. Die hebben al vioollessen op scholen georganiseerd. En die hebben natuurlijk En met die die hebben concerten ook een aantal dingen neergezet. Hè? Dus met Roer Delta concert, maar Ja. daarvoor natuurlijk al met eerdere concerten. Buiten dat ze dat neerzetten, zijn ze ook best wel bezig om de jeugd te enthousiasmeren. En 2 jaar geleden hebben ze, in 2023, hebben ze een strijkersdag georganiseerd. Toen hebben wij gevraagd van God, mogen we daar ondersteunen, zodat wij ons bekend kunnen maken bij de kinderen en peilen hoeveel interesse er is. En van daaruit zijn we eigenlijk, hebben we de knoop doorgehakt en gezegd van nou, gaan we niet doen. Ja, mooi. En waar willen jullie naartoe met dat jeugdstrijkersorkest? Moet het groter worden? Of zeg je nee, Het dit zou is heel goed fijn genoeg? zijn als het groter wordt, want de kinderen die er spelen, die spelen, als die beter worden, dan mogen ze bij het grote orkest spelen. En er zijn aanvankelijk al 5 dames doorgestroomd naar het grote orkest. Al in dat eerste jaar, die missen we dus nu eigenlijk wel bij de jeugd. Ja. Dus de aanwas voor het grote orkest, maar eigenlijk nog meer dat de kinderen het plezier van de muziek maken, van het samen muziek maken ervaren. Ja, het plezier is natuurlijk nu ook omdat ze hier dus Ja, bij de theaterwandeling ondersteunen. Is dat dan gerepeteerd of ingestudeerd? Kun je daar iets over vertellen? Nou, de andere keren hadden ze dus de mechanische muziek en Marianne heeft de nummers die ze toen hebben gebruikt op een rijtje gezet met, ja goed, de sfeer een beetje erbij. En voor het strijkorkest zijn er dus nummers uitgezocht die in die sfeer hetzelfde uitdragen, maar ja goed, voor de strijkers goed te spelen is. Ja. Zijn ze enthousiast hierover? Ja, ja, ze vinden het heel leuk. Ja. Ja. Het is weer een Dus soort het aandacht. is zeker wat anders. Ja. Ja. Welke leeftijd hebben ze? Van 8 tot... Er zit ook een jeugdlid bij, die is 60 geweest. Ja. Die is nog jeugdig en die is nog niet zo heel lang aan het strijken, dus die krijgt ook de kans om samen te zeker. spelen. Ja, mooi. Ja, dat is, Want jullie zoeken natuurlijk nog leden dan. Ja. Wanneer repeteren jullie? Aan waar we repeteren in de Donderie. Ja. Viva Sinfonia repeteert van 6:30 tot 7:30, dus nu. En daarom Op woensdagavond? Daar kan ook niemand van de kinderen erbij zijn. Dat is, het zou leuk zijn geweest, maar... Een belangrijke ja, goed, repetitie. Een belangrijke repetitie Ja. kunnen ze niet zomaar laten schieten. Nee. Maar mensen kunnen ze dus live zien. Hè? Want het Ja, is precies. 29 Ja, dus- juni. ja. Ja. Zondag. Ja. Aanstaande Zondag. En Ja. ze spelen echt... ik ben altijd wel onder de indruk als ik zo hoor spelen. We zijn Mooi. benieuwd hoe het wordt. Hè? Dus het theaterspel in combinatie met de muziek. Je moet je reserveren, wil je daarbij zijn. Je kunt er niet zomaar naartoe lopen op je fietsje en afstappen en luisteren. Dus er staan maximaal 120 deelnemers. Jullie verwachten echt veel mensen. Ja, dat hopen we, dat we die nog allemaal erbij krijgen. Ja. Er staan 6 VVV-gidsen beschikbaar, dus geef je allemaal op en kom het zien. Ja. Ja. Maar er zijn dus nog wel plekken. Er zijn nog wel plekken, ja. Oké, nou, Ja. dat is in ieder geval goed om te horen. Hè? Want Papa's, mama's met kinderen. Bijvoorbeeld, opa's, ja. oma's Ja. met de kleinkinderen. Ja. Ja. Het is niet speciaal voor volwassenen, Ja. het is ook voor kinderen heel erg Juist. leuk om te doen. Ja. Geloof ik. Ja, Ja. mooi. Oké. Hoe laat begint het? Om 10:30 is verzamelen op de markt bij het VVV-kantoor.
En van daaruit lopen ze dan samen naar het stadspark waar het spel zijn aanvang heeft. En dan krijgt het sprookje een magische uitwerking in de stad. Ja. Ja, het zou natuurlijk het leukste zijn als het 's avonds is, want het gebeurt ook eigenlijk 's avonds. Ja. Maar goed, dat is een beetje... Is dat iets wat jullie nog overwegen voor de toekomst? We hebben daar wel aan gedacht, inderdaad. Ja. Maar ja, dan moeten ze... Of olielampen? Ja, dan moeten ze speciaal ook het spannende stadspark sfeer. openen, want het gaat om na zonsondergang dicht. En dan komen de beelden eigenlijk pas tot leven. Als het zover komt, kom zeker daar eens over vertellen. Want dat gaat natuurlijk heel erg bijzonder worden. Maar in ieder geval fijn dat jullie er nu waren om hierover te vertellen. En heel veel plezier samen met dit bijzondere creatieve project. Ja, heel veel succes. Dankjewel. Een taal gaat pas leven als mensen het spreken en als ze er dingen mee doen. Schrijven, vertellen of beelden aangeven. En vandaag is bij ons Cathy O'Kelly, als ik het goed uitspreek. Perfect. Yes. Hartelijk welkom Cathy. Jij bent hier omdat jij als archiefmedewerker bij de gemeente Roermond hebt gewerkt heel lang. Op een gegeven moment nam je afscheid en toen wilde je een heel bijzonder cadeau. Dat klopt. Ik had 30 jaar op het archief gewerkt met veel plezier en zo. En dat was ook inclusief tekenen van archeologische vondsten. Alles wat opgegraven is in Roermond heb ik in hand gehad, eigenlijk, tot 2004. Maar ik zit vol met hobby's, 5 kelders vol. Ik heb getuigen. Maar ligt dus een tipje van de sluier op. Als we die kelder binnen zouden komen, die 5 Mijn kelder, wat zien we daar dan? Ricky is pas geweest, dus die weet dat. Ik doe graag een diorama's van 26 centimeter hoog en zo breed. En ik maak dat graag zelf. Ik had een paar jaar timmercursus gehad met meubelmakerij toen ik geen Nederlands kon. En de miniatuurwereld is je eigen fantasie. Ik leef graag in mijn eigen fantasie. Misschien merk je dat wel. En een van de bijzaken is dat je tekent of je maakt wat. En zodoende, 15 jaar terug had ik Mr. Dingle geschreven voor mijn kleinzoon die toen 2 was. Maar nu inmiddels is hij 17 geworden. Dus hij is een beetje te oud voor het boek. Ondanks dat het boek voor alle leeftijden is. Maar we gaan heel snel naar het boek toe. Hè? Ja. Ik zat nog bij jou in de kelder. Even in het rondkijken naar die zie hoe snel ik overheen ging. Maar dit is wel een hele... Dan voel je je fijn en prettig in die hele wereld die je zelf creëert daar. Ja, je kan je eigen wereld maken. Dus ik leef in de echte wereld de hele dagen. Maar ik kan ook in een fantasiewereld leven. Want waar kom je vandaan? Waar kom ik vandaan? Oh, dat is een lang verhaal. Ik ben in Duitsland geboren. Oké. Ik heb jarenlang 7 jaar in Dublin gewoond. Mm-hmm. We horen het accent. Ja, misschien een Amerikaans accent, omdat ik heb 9 jaar in Amerika gewoond. Zo. En ik heb net over 3 jaar in Cairo gewoond. Dus een echte wereldburger. Ja, waarom niet? En één ding die altijd hetzelfde bleef was kunst. In alle talen, dus... Heb je daar ook steeds wat mee gedaan op al die plekken waar je gewoond hebt? Ja, helaas. Vandaag heb ik afscheid moeten nemen van ons ouderlijke huis. Die is in een familie 180 jaar. Dus wij hebben de laatste afscheid genomen. Dus ik weet niet wanneer ik terug ga. Maar het was iets bijzonders voor mij. Maar ik ging ieder jaar 5 keer per jaar naar Dublin. Dus ik heb veel kennissen en vrienden daar. Ja. Maar je woont dus in Nederland? Ik woon in downtown Roermond. Ja. En dat is voor jou nu je thuis? Absoluut. En ik heb fijn collega's en we hebben heel fijn vrijwilligers gehad over al die 30 jaar waar ik daar werkte. En met plezier. Iedere dag was iets nieuws, een nieuwe uitdaging. Ik mocht zeggen dat ik mocht die oudste archieven van Roermond herstellen van 1259 tot de Franse tijd. Heb ik alles in de hand gehad. Zelfs kardinaal Richelieu was onder deze. En Marie-Antoinette's handtekening lag voor mijn neus. En ik denk, wat mooiers kan het zijn. Door je heen als je die dingen dan ziet en misschien zelfs wel stiekem even aanraakt. Nee, ik raak hem niet stiekem. Ik herstelde ze. Ja. Dus alle schuren... Ja, want het heeft te lijden. Het heeft te lijden door de jaren heen. Oh ja, 500 jaar in de hand. Maar wat doet het met jou? Ja. Gelukkig ken ik de mensen die er voorkomen. Dat is kicken. Ik hou van het aantasten van echt geschiedenis.
En zo, Wat was het meest bijzondere wat je tegen bent Het meest bijzonders, er waren zoveel. Ik heb ambtenaren en notarissen gehad in de papierwerk. Het was 28 meter, kan je je voorstellen? Rechtop 28 meter, zo. Ik heb veel gehad. Maar een van de meest die nu in mijn hoofd springt is dat je zag dat mensen aan het demonteren waren. Die tekenden koetsen met paarden en de alfabet over en over en over, bladzijden lang. Dat vond ik heel jammer. En dat zegt dan voor jou, zegt dat? Ja, dat was echt menselijk. Maar waar zag je dat dan? Dat ze letterlijk koetsen tekenen op wie tekent dat dan? Ik zal geen namen vrij geven. Maar hoge pieten. Ja, van vroeger notarissen en dat soort dingen. Ja, dat heb je ook natuurlijk. Dat is menselijk dat gebeurt. Dat gebeurt. En ik heb het over 1600, 1700 en zo. En ook bijvoorbeeld de monsters van Stofjes, wat je kon kopen, omdat Roermond was een lakenstad. En je kon echt letterlijk monsters wijzen op papier welke stof je wil binnenkort dragen. Dus, Roermond was een lakenstad, zeg je. Ja, klopt. Wat wil dat zeggen? We waren in de middeleeuwen waren de lakenstad van dit streek. Hier werd het gefabriceerd. Ja, en we hadden ook een bisschopstad, maar dat weet jullie dat wel. is meer bekend, maar dit is denk ik minder bekend. Ja, wel, het is iets minder dan meneer Dinges zelf heet. Goed, je wilt echt graag nadenken. Je hebt als cadeau eigenlijk gekregen van dat het verhaal wat jij geschreven had over meneer Dinges, dat ook vertaald is in het Roermonds dialect. Geweldig. En uitgegeven. Ja. Nu ligt het dankzij Veldeke. Ja, naast jou zit Ricky Simons-Juliger. Die heeft daar ook een rol in gespeeld. Wat was jouw betrokkenheid bij dit project? Hoe ben je erbij gekomen? Nou, ik ben secretaris van Veldeke Roermond. Romun. Ik gewoon in plat weer als je er niet erg vindt. Prima. Heel fijn. Ja. Cathy ontmoette een keer Jos even, onze voorzitter en penningmeester. En vertelde dat hij en dat leuk zou vinden als dat vertaald zou worden. Nou, daar worden we voor als bestuur wel van gecharmeerd om zo eens aan te pakken. Want voor Hubbegeer gaat wat ze aan de mensen kunt schrijven. En niet alleen maar alles digitaal en achter de computer. Maar zo'n beukje wat er ligt, dat vind je voor heel fijn om te hebben. Is tastbaar. Ja, dat is tastbaar. Hè? Ja. Nou, Marlie Wiermans heeft toen de vertaling gedaan van het Engels naar het Roermonds. We moesten even denken, Mr. Dingle, wat maken we daarvan? Maar goed, er gingen allerlei ideeën rond. Maar dat is toch uiteindelijk gekozen voor meneer Dinges. Dat vonden we toch, qua klank komt dat leuk overeen. En gaat wat mensen heel vaak zeggen. Ja. Dinges. Even niet weet wie het is, dan zeg je Dinges was hier. En, Dinges die daar woont. Ja. Goed, mijn man Hans heeft de opmaak gedaan verder. Hè. Want Cathy hij dat op een ander soort papier en daar heeft er dus allemaal die pleitjes los moeten houden. Nog. Ja, het zat een ringband. Hè. Ja, dus, Cathy heeft ook de tekeningen gemaakt. Ja, dat klopt. Dus, ja. En toen hebben jullie het samengesteld en nu is het een mooi boekje geworden dat in de winkel is. Het is niet zo heel dik en daarom dat we op die idee kwamen, laten ze ook dat in het Engels doen. Hè. Dat is daardoor leuk voor kinderen van groep 7 en 8 die al Engelse les hebben. Die kunnen het Engels vergelijken met het Roermonds. Zeker. Ja. Wat beleeft meneer Dinges? Arme meneer Dinges. Hij wil gewoon simpelweg gaan douchen. En hij wordt constant gestoord door... Zal ik doorgeven? Een paar. De Barney, die postbode. Die man van de boekenclub, de groenteboer. Zelfs een non die zag dat hij geen geld bij zich had. Maar hij had een natte doek om zich heen. Die wordt constant gestoord. Dus, en hoe kwam je aan die inspiratie voor dit verhaal? Zat ergens dus. Hè? Ben je ook zo iemand die op zaterdagochtend dan uren staat te douchen? Nee, ook niet. Nee, als ik stil zit, dan komt er iets op me uit. Ik zit in een touringcar naar een vreemd land en dan heb ik meteen schetsen voor me.
gaaf. Met nog een verhaal. Ik denk, oké, maar dan ga ik weer naar de kelder met al mijn andere projecten. En wees je bewust dat het dit verhaal moest zijn? Nee, Nu? nee ik heb meerdere boekjes gemaakt, maar die waren te dik en te duur. Dus dat was een simpel... Ik had het, als ik zei, in een ringband. En Hans heeft dat uit de ringband en de layout gedaan. En ik had nooit verwacht dat dit zal van de plank in mijn kelder naar alle boekenwinkels in Roermond komen. Ja, prachtig toch? Liggen er nou andere boeken die nog misschien uitgegeven zouden kunnen worden? Ja, maar ik heb een bakker nodig. Wat zijn de plannen? Ja. Ik heb een bakker nodig. Ja, snap ik. Ja. Maar, oké. Ja. Maar jullie Dit hebben nog is al geen een concrete eerste stap. afspraken dus? Nog niet, maar als je wil een pitch doen. Nee, ik moet zeggen, alles gaat naar de ondersteuner van Veldeke ook nog. Dus, mooi. Ja. Dat is ook fijn. Dan wil ik tot slot nog even terug met jou naar die 5 kelders. Want ik ben toch geïntrigeerd wat daar behalve die kijkdoos allemaal nog meer te beleven is. Neem ons eens mee op een denkbeeldige rondleiding. Wat die magische wereld van jou die zich daar afspeelt. Wat gebeurt daar? Eerst, gelukkig heb ik wat verstand van houtbewerking en zo. Maar ik moet toegeven dat af en toe koop ik ook wat. Ik kan geen glas of metaal maken, maar ik bouw een hele verhaal in het driedimensioneel ineens. Ik heb bijvoorbeeld een oude motorshop. En daar heb ik een poppetje van The Walking Dead. Die zijn heel goed. Karikatuurs en zo. En heel veel zelf gemaakt. Veel meubels gemaakt. Dus zo. Is eigenlijk speelgoed voor grote mensen. Ik heb 5 geweldige kleinkinderen. 4 bonus. Maar die mogen daar niet aankomen. Het moet mooi blijven. Ja, het moet mooi blijven. Ja. Dus, en dat gaat allemaal 1 voor 1 naar die tuinhuis. Waar ik rekken heb. En wie weet, misschien maak ik een mini-museum. Ja, dat zou mooi zijn. Ja. Nou, je bent in ieder geval nu geslaagd. Je hebt je boek is dankzij uitgegeven. Veldeke. En dankzij Veldeke is het overal te krijgen. Ja. Heb je al reacties gehad van mensen? Oh, veel. Heel veel. Zelfs bij mijn afscheid. Ik begroet de mensen die kwamen binnen. En veel mensen dat was een beetje de launchdag ook nog. Dus er was een beetje voorraad. En iedereen vroeg me om iets in te schrijven. Dus ik verwelkomde mensen. En voor ik klaar was met iets in te schrijven, iedereen was hoi aan het zeggen. Ik denk, wacht even. Ja, nog niet klaar. Ja, blijkbaar. Ja, heel goed. Ja. Ik heb ook nog een vraag. Het archief waar jij zoveel jaren aan gewerkt hebt, dat is dierbaar voor jou. Daar heb je met meerdere dingen gedaan. Meerdere dingen. Je hebt er met hart en ziel aan gewerkt. Het zou zonde zijn als dat voor 500 jaar weer verdwijnt in een archief. Wat wordt daarmee gedaan? Er worden grote feesten gehouden. Kijk. Want dat is gedigitaliseerd. Ja. En dat komt binnenkort online voor iedereen in de hele wereld. Kijk. Dus iedereen mag zien en nu lezen, omdat er zoveel ezelsoortjes waren en geschuurd en kapot en zo. En nieuw gerestaureerd, scan klaargemaakt. Nu zijn ze bezig met controle, dat alles klopt. Ja. En binnenkort heb wordt het gelanceerd. Ik heb gevraagd op mijn verjaardag om de feest te houden. Ja, dat zou wel... Alles op de rails tot nu toe. Zit er nog iets bij van je denkt, nou als dat openbaar wordt? Nee, dus maar... bijvoorbeeld over die bekende heksenproces, begin 17e eeuw is veel te doen, maar er zijn weinig bronnen van bekend. Heb je daar nog iets van ontdekt? Ja, we hebben heel veel zelfs. Maar dat zit in hoofdgerecht. Dat is een andere pakje. Dus ook veel meters. Maar als je iets van het heksenproces wil zien, je hoeft alleen een straat over te steken naar het historiehuis. En er is gewoon die vragenlijst van de mensen die de heksen vroeg van heb je een zwarte kat, heb je dit, heb je dat. En helaas, dat is die origineel daar. En helaas, heel veel mensen zijn beoordeeld op dat lijst. En dat is voor iedereen te zien. Ja. Dus dat komt ook op, dat wordt ook gescand, TZT. Ja. Okay. Nou, ik denk dat je een heel kleurrijk leven hebt. Je bent nu met pensioen. Ja, ik ben heel happy. Wat ga je nu doen? Want je bruist van de energie, maar wat ga je doen? Ik reis te beginnen. Ik heb heel veel vakanties in petto. En ik wil heel veel doen. En ik heb
op een van mijn reisjes naar Dublin, een van de laatste, met mijn schoonzoon, heb ik 17 grote IKEA-kratten teruggebracht. Met al de brieven van mijn voorgangers. Mijn familie is 180 jaar in het huis. En al hun brieven zijn bewaard gebleven. Mooi. Dus ik heb al de foto's en de brieven. En als ik ben archivaris. Precies. Dat zegt mijn familie. De cirkel is rond, hè? Dat zegt mijn familie. Dan kun je nu daar beginnen. Die wacht tot het een boekvorm is. En dan zijn ze heel happy. Prachtig. Maar er zijn heel veel leuke dingen tussen ook nog. Dus ik verveel me nooit. En ik kan niet stilzitten. Dus. En het is ook erg bezig om het boekje te promoten her en der. Hè? Naar de VVV, naar de bibliotheek. Alle boekenwinkels. Ze kunnen gesigneerd... Toevallig iemand sprak me daar aan over. Als het meenaam, zal ik het iets inschrijven. Ja. Dus even mijn pols opwarmen. Ja, groot gelijk. Ricky, misschien zijn er nog wel meer mensen die toes een heel schoon verhaal hebben. Of een mooi idee hebben. Of iets op zolder hebben liggen. Ja, dat is van niet vies van. Die kennen zich melden bij Veldeker. Ja, zeker. Want we weten wat het dan te weten. Want die was bijvoorbeeld immers door van die pleitjes een memory gemaakt zelf, met kaartjes. Juist. Nou, dat is leuk om met kinderen te spelen dan. Absoluut. Dan kunnen ze dat bij vertellen. Dan herinneren ze zich dat detail uit dat verhaal. Plaatjes uit het boek, hè? Ja, het zijn plaatjes uit het boek. Ja. Schoon. Ja, dat is natuurlijk heel erg leuk, hè, meneer Dinges met de blote billetjes. Ja, dat is voor kinderen is dat prachtig. Ja, zeker. Ja. Nou, dankjewel voor jullie komst. Het kost 13,50 overal. In alle boekwinkels. Bij Bruna, bij Tijboom. Bij de poppendokter is het te krijgen. Bij de kleine tovenaar en Neel. Klopt. En bij Van Heijster en Zwanen. En VVV. En binnenkort in de Biep. Ja. Dus waar er een boekenwinkel is... Je kunt er niet omheen. Je komt er overal ik kan niet onderuit. Sorry. Oké, super fijn dat jullie hier waren om het over te vertellen. Hartelijk dank. Voor alle leeftijden, ook grappig voor 100-jarigen. Oké, zeker. Nou, super, dank jullie wel. Oké. Ja, beste kijkers. Dit was Breek de Week van deze week. Heb jij nou een mooi verhaal te vertellen? Of ken je iemand die een mooi verhaal te vertellen heeft? Of iets moois gaat organiseren? Laat het onze redactie weten of een van ons. Dan komt hij of zij waarschijnlijk hier aan tafel om het te vertellen. Dank voor alle gasten hier aan tafel. Dank voor het kijken en graag tot de volgende keer. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.